Nee, ik heb er nou in nog. Maar ze wel weten hoe die roest vanavond komen, joh. Waar ik dat nummer aan op. Goed. Ik heb niet veel beren. Ik zet hem maar vast. Ja, weet je met je zin. Oh jee. Godverdomme, dat is eigenlijk een Ja, doe dat zeg maar. Ja, ingeregeld. Ja, voor jou Mensen mensen kunnen hem zien foto nemen, hè? Dat is wel niet. Nou, maar weer als dit ook weer. Ja. Iedereen zit dat niet in. Want Marcus Peter werd bekendgemaakt. Peter zie je R-kaart. Sorry, Jan Noer. Doei! Ik weet niet of iedereen er is, maar goed, maar hij doet. Wat had je? Dat heb ik het. Ratje nee werd te dansen, maat. Ja, inderdaad. Nog een boerenlof. Dat is het. Verdachte, we pakken je meteen door. We wouden niet voor jongen, we wouden voor aaien. En dan hebben we een bril erbij gepakt. Peter Trippels. Ja, het gaat daar wel met oedroppen gebeuren. Ik denk dat het masker is al een beetje de vuurbode. Babymasker. Dit is de jongste ooit, laten we zo zeggen, de het volgens mij de goal van Bergkamp niet eens met gemaakt. 90. Ja, het zo, heb je net gedaan of niet met? Dit had ik dus dan heb ik al een beetje het idee. Is er meerderjarig? Hij moet beer drinken. Hij is wel nog maagd. Maar goed, dat is luister, daar liggen ze nu te liggen. Hij is blond, maar dat is geen tweeling. Hier is er. Mooi. Goeiedag. Hallo. Dit zijn jongens. Hallo. Goeiedag. Goeiedag. Goeiedag, wat is jouw naam? Goeiedag. Muur. Ik wil hem bedenken, ik moet eigenlijk het zeggen. Maar ik denk dat ik dit Het gezag, maar 7 pils achterin. Het Ja, dankjewel. Ik ben Bacchus Luc. Ik ben de jongste Bacchus tot nu toe. Dat is natuurlijk heel schoon vind. En om samen met mijn 3 atjes er een schone titel van te maken, daar heb ik natuurlijk heel veel zin in. Dus we gaan er even maken. Wie lang van tevoren kreeg je te huren? Nou, ik denk dat je het zo ondertussen zo'n weekje weet. Nee, ongeveer 2 maanden ben ik al van op de heugte. Dus ik heb me er lang op kunnen voorbereiden. Oké, ja. En dan komen we nu toch bij de atjes goed. Ja, wie vindt het om atje te mogen zijn? Ja, ik vind het gewoon fijn dat Luc me heeft gevraagd. Ik had het niet verwacht. We gaan er een fijn seizoen van maken. Frietbakken gaat nooit meer hetzelfde. Ja, wie aat best zich, als ik vraag mag, van Bacchus? 19. Oké. Ja. Ik kan er niet van meer van maken, helaas. Ik ben er echt pas 19. Ik ben er echt pas 19. 19 jaar, ja. Dan ga je natuurlijk, du hebt straks een atjes ook. Die mocht je daar ook voorstellen, maar hebben ze ook een spreuk? De spreuk is, veel blijven nog langer. Aangezien, ja, bijna 2 meter, dus dat moest wel. Precies. Geen piemel. En oh, ik heb hier heel veel werk mee. Was een pretstift, kan te plakken maken. Ja, precies. Maar goed. Dadelijk. Maar dat dubbel L, moet ik weten, wat betekent dubbel L? Dat mogen ze hier weten. Nou, er gaan geruchten dat dat een lange luik betekent. Wat ook weer erop sluit, op meerdere dingen. Zoals de spreuk en zoals mijn lengte. Maar wat? Ja. Daar wil ik niet meteen op betrekken, maar laat het op je haaien, een lange luik uit de dubbel L weer. Oké, ja. Dan stel die atjes even voor. Waar hebben ze daar staan? Nou, hier rechts van mij staat Atje Jesse Ronkers. Het Menke. Ons Menke, ja. En hier links van mij staat samen een pens kweek ondertussen. Bas Willems. En hier staat onze keeper.
Dat is de stengeerraad, adjudant-geerraad. Ja, oké, ja, dan beginnen we bij dich ook. Ja, wie vindt het om adjudant te mogen zijn? Ja, Dat is zo emotioneel, ik kan even dit antwoorden. Ja, ik denk ook alvast natuurlijk proficiat. Maar ja, ik denk dat is toch ook alvast proficiat en... Nou, ik vind het ook heel erg leuk, want ik ken Luc al heel erg lang. Dus ik vind het wel leuk dat hem... God op. Rijd er eens om. Ja, wacht even, nu laat de jongens Wacht, gaan. ja, dat Kom, de we moeten dit jongens zo gaan. aangemeld hebben. Nog eens? Ga je er nog? Als eerste Ja, zeker. Maar goed, ja, wie vindt het om adje te zijn? Nou, ik vind het heel erg leuk, ik heb er ook heel erg zin in. Ja, ik ken Luc al heel erg lang, zeker vanaf de kleuter eigenlijk al. Dus ik ben vereerd dat ik ben gevrouwd door Luc. En ja, ik heb er heel erg zin in, dus... Daar ga ik er een lekker feestje van maken, zou ik zeggen. En ja, Dick, wie vindt het om adje te mogen zijn? Ja, dat is chic. Ga je het niet verwachten? Ja, ga je het niet verwachten tot eraan zou komen. Anders verwacht het bak zo weer. Maar het gaat chic feest weer en gewoon ervan genieten. Dan wens ik u allemaal een hele fijne vastelavond toe. Tim Happy TV! Hey! Hoor die je? Hoor die je? Hey, Tillis. Die een breuver. Hey, ik wil wel dat je nergens doet. Pak de stek echt gewoon hier. Kom Hey, kom maar. Heel even wachten, Hij dat weer niet. Eén minuut wachten. Ik ben gewoon misselijk. Net een beetje zin of zo. Ja? Nee, dat heb je niet voor. Kom maar, lopen. Kom maar. Rustig aan. Rustig. Dit is mijn club. Hey, look down, man, bal. Hier kent ze door. Net zo. Die kwam nu weer voor. Hey. Hallo. Pas klaar. Wat is het een lul? Dat is een wit weer. Tim heb ik alleen in de auto, jong. Ik ben niet verzekerd, toe. Nee, ook niet. Shit. Godverdomme. En nu nog even links. Hey! Hey! Hey, help eens even vuur aan, gasten dan. Serieus, even. Help eens vuur aan dan. Hey, wat warm. Erg klopt, hey. Putje vol. Kom eraan. Zie je nou velken? Hey, ik kan dit lachen dadelijk. Sam, kom eens open, man. Hey, trek er even hier in. De auto wacht maar. Hey, vuur toe vast eigenlijk met toetsen. Dat was doe graag. Kom maar. Oh, we gaan beginnen. Dat komt dan. Kees, kom eens even. Het is wel... Niet met z'n bier. Je moet het wel blijven. En toch? Elke was er nog klaar, Wedstrijd. Le plus que valoir, dat is het. Alleen met de dingen. Oh! En bestemd.
Super gemakkelijk, want gewoon doen we dit alles. Dankjewel. Gewoon de gun. Gewoon op geen misschien nog gaat gebeuren. Dat is gewoon, ja. En die liggen jullie bezig. Dankjewel, EC. Wie is er steeds zo hier? Wie is er 18 jaar? Dus klopt. Die was mond ik zit er volgens mij, ik weet niet. Oh, sorry. Hush, little baby, don't you cry. It is just a lullaby. Dreams of rainbows make you stop. And I am here to wake you up. Zo, als ik een beetje naar de tekst geloesterd heb en je kijkt naar het gezicht, dan weten we eigenlijk al dat het niet Peter Trepels is geworden. Ja, wie gek dat ook klinkt, maar ja, een beetje een vaste loor in het sletje is het langzaamaan geworden. Maar goed, hè? Daarom je vroeg mij zei nee, dus ja, daarom mogen we dit zeggen. Ik weet niet of jullie de afgelopen tijd gezien hebben, maar we hebben afscheid genomen van een aantal leden. Ja, dat was niet dat we niet meer leuk waren of dat geur niet meer leuk was. Maar het was omdat we naar bakjes gekozen hadden wat de helft van de leeftijd was. En toen dacht men, nou nu is het klaar voor ons. Om een beetje, ja, dat dacht Mike ook. Om een beetje tijd te geven, Geur kent allemaal de goal van Bergkamp tegen Argentinië. Kent je allemaal, de mannen, kent je die goal? Ik heb geen idee hoe ze nummer hebben. Hij was ineens geboren toen. Nou, dat zei nog het. Hij mocht wel bier drinken, maar zijn mam is in de zaal, dus we hebben ook een handtekening als mocht het misgaan. Maar goed, we kunnen nog heel lang gaan doen. Hier is er, en ik kan eigenlijk zeggen, hier is er terug. En je weet het eigenlijk al. Bakkes Remco! Oh, sorry, dat is misgegaan. Nee, dat is heel goed. Hier is er terug. Bakkes Luc, de eerste! Dit is pas het begin, ik kom gestakt erin. Een vuilig kuntje raak, maar ik ben nu gemaakt. Nu dan zo gegeneerd, hele jongen weer. Die jongen daar vast te boven. En traditie geboren. Met peur vast te boven.
sta spreekgisteren neer, dus ik kan er maar alles aan één, maar nu geef ik mij een dik. Stel dich even voor, stel even oma 1, oma 2 en oma 3 voor. En dan gaas. Trode zal van de naast af, jong. Succes! Ja, goedenavond allemaal. Ik ben Bakkers Luc. Leuk om allemaal hier te zien. Nou, ik ben de jongste bakkers tot nu toe. Dat heb ik ook kunnen zien aan mijn masker waar ik net op heb. Ik weet niet wat er gebleven is. Maar in ieder geval, ik heb er heel veel zin in om het samen met de bakkers... Zo is dat. Om het samen met de bakkers Zwamen te doen en met de rest van Zwamen om er een onvergetelijk feest van te maken. Maar dat kan je natuurlijk niet alleen, want ik heb ook mensen daarvoor die mijn uitjes zien en die gewoon ik even aan hun vuur stellen. Eerst kijken wij met dus. Welke show hebben we niet aan? Welke show? Aan mijn rechterzijde hebben we iemand samen met de pensen laten groeien. Door het bier en wat dan ook. We hebben samen de pens laten groeien. Het zal nu niet minder worden. Hier is voor u Atje Bas Willems. Hey, applaus! Hey! Dan heb ik hier links van mij. Hij moet hier en daar wel eens draaien in het net naar de bal. Maar hij krijgt liever dan een pilsje, want dat kan er ook heel goed. Ik heb hier voor u Atje Stan Giraf. En de laatste. En dan gooi je weer een tankje, maar biertanken kan er ook. Laten we dat voorop stellen, hè, jong. Ik heb voor u Atje Jesse Roekhoff. Met deze veel mensen gaan we het tegen doen. Laten we er een onvergetelijks van maken. Dat kan. Ja, wacht even, Luc, zo makkelijk komt het er niet vanaf. Je hebt ook geen ingestudeerd, of niet? Ja, ik heb ten eerste een spreuk en daarna een liedje machine. En doe eerst de spreuk. Nou, de spreuk heeft ermee te maken dat en we gaan langer blijven en dat ik ga langer ben. Veel blijven nog al langer. Slot gewoon. En een liedje. Start maar. Nu al? Ja, laat maar Zullen we gewoon. hem 3 uur doen? Ah, die noem maar. Ja? Ja. En doen we het nu. Laat gewoon. Lange Luc! Met mijn bakkersvrienden kom ik binnen in de kroeg. Gooi de trap maar op, ik heb kost op morgen vroeg. De vaste van Zwamen zitten alles bij de wie. Maar nu komt het met ons springen, want de bakkers is hier. Net als weer een grote glazen. Die joie mooie naden. De mensen leed toch alweer. Zit hier weer in de neer.